Nou, hier Peter Beens is ook helemaal overgevlogen of je bent met de auto naar Oostenrijk gekomen. We zijn met de auto gekomen. Ja, ik ben er al een week hier. Ik heb gezegd, we gaan lekker even een paar dagen eerder en we gaan lekker een beetje genieten hier. Dus ik ben met de auto en ik ski niet. Dus ik vind het lekker als ik een beetje mobiel ben. Nee, maar après-ski doe je wel, geloof ik. Ik hou ervan. Ja, ik vind het lekker gezellig. Een nieuwe single. Ik ben natuurlijk, even kijken, 4, 25, 26 maart zitten wij in de Heineken Musical, of in de Psychodome met de Holland Zingt de Hazes. Daar mag ik weer bij zijn en daar ben ik erg trots op weer. En ik had gedacht om juist in die trant van dit gebeuren weer een single uit te brengen. En heb ik gekozen voor een nummer, alle toch een beetje in de Hazes-stijl. En die single komt volgende week denk ik zo'n beetje uit. Ik ben met Frank Verkooyen aan de slag geweest en daar heb ik mijn vorige singles ook opgenomen. En ja, de klik is gewoon goed en we zijn lekker bezig met elkaar. En deze single komt ook weer bij hem vandaan, dus ik ben er trots op. Nou, het is zo dat ik druk bezig ben met een album voor te bereiden. Dus ik heb allerlei nummers liggen en daar gaan we meteen mee aan de slag. Zo gauw deze single uit is, gaan we meteen opnemen. Gaan we sowieso gaan we 3, 4 nummers meteen hierna opnemen. En dan zorgen dat in ieder geval voor 2 singles nummers klaar liggen. En meteen doorwerken naar een album. En aan het einde van het jaar, begin volgend jaar, zit ik 30 jaar in het vak. Dus je weet het niet, misschien toch weer een feestje iets. Dat lijkt me een strak plan. 30 jaar Peter Beens. Wat was je eerste single destijds? 1985 was mijn eerste plaatje dat ik uitbracht. Dat was Mijn Donkerbruine Broeder.